Dat we een heel mooi evenement deelzet hebben met een heel goed doel. Ik ben daar wel trots op dat het zo goed uitpakt. Ja, want hier je dat eerder denken in? Nee, net op deze manier, nee. Hij die je wat haast net te begrijpen is. 24 uur achter een noir skiep skeren. Net voor een record, maar van mensen die het kanker hadden. Hij skeerde meer dan 1400 skiep, helle 16.000 euro op. En het kostte een berg aan emoties. Johannes Kloosterman, oer een actie die het volle jipper gier als alleen nog de wol. Geen gezeur en we gaan dit doen. Dat is me wel heel mooi bijblijven. Iedereen die dacht van, dit is een mooi doel, die gaat een schouder eronder zetten en we maken het mogelijk. En dat vond ik heel bijzonder. Het is gewoon kloten, zeg maar. Ja. Dat op je pad komt, maar ja. Ja, daar doe je het voor. Het gaat geen goed in. Ja, het is een enorme moeilijke periode voor je, lijkt het Ja, maar. het is een hele moeilijke periode. Maar dat het mij als je het zo waarom sjoggen, want we zitten in mij zijn beiden omheen te zien. Wat giet er dan door je heen? Dat we een heel mooi evenement deelzet hebben met een heel goed doel. Ik ben daar wel trots op dat het zo goed uitpakt. Ja, want hier je dat eerder denken in? Nee, net op deze manier, nee. We hebben gehakt op een 110.000 euro en dan, nou ja. Verder wel een mooi evenement, maar ja, nee, dat we eigenlijk meer ski opknipt dan we verwachten. Dus het is al ja, het gaat al juist zoals het moest. Waarom dien je hem dit? Wat doen voor de Kankerstichting, omdat we beide in de familie de kwart bij wat mij heen te krijgen. Hij is van de week door onkanker overleden, zeg maar, afgelopen weken. Dus die houden een hele prettige week achter de rug. Ik hoop dat dat de stimulans is om extra goed terug te gaan. Want hier wie al weken slecht, maar de sneeuw voordat hij overleden is, had hij mij mijn zwager nog een heel gesprek gewoon. En toen zei hij van, doe maar nog wel een heel droomheidje naar dat. Maar dat lukt me net meer. Dus dat was wel heel bijzonder om. En dat has toen, nou ja, de sneeuw is dat nog voor me kon maken. En de manjes kon niks meer, dus dat wie gewoon, ja, dat moet zo werken. De laatste 2 uur wint taai. Heel taai, ja. Dat zijn het moeilijkste 2 uur van de hele 24 uur. Ja, dan was het echt emotioneel. En dan komt dat gezin ook bij die, dat wie heel emotioneel, wie zwier, vond ik zwier. Je dient het voor het KWF, voor onderzoek naar kanker. Wat hoop je uiteindelijk dat er met het yield gebeuren zal? Ik hoop dat ze daar goede onderzoeken voor staan te kennen die in de toekomst meer mensen genezen kunnen. Dat het onderzoek naar kanker helpt en dat er meer mensen genezen van kanker. Wat zie je in 2026 doen? We zijn met een team uit Nederland wij naar Nieuw-Zeeland naar de wereldkampioenschappen. Er zijn 1 keer 2 in Nederlands kampioenschap. En de 2 besten daarvan die plaatsen zich houden voor de wereldkampioenschap. Zie je er naar uit? Ja, ik zie er echt naar uit. Wat maakt het zo mooi voor jou? Omdat we echt van het vak houden en Nieuw-Zeeland is gewoon een land van de skiën, van het skiën. Een van de meest bekende sporten van Nieuw-Zeeland. Ja. En dat doet een Fries mij. Ja, dat doet de Fries mij, ja. Hoe viel dat? Ja, heel bijzonder. Ik vind het heel bijzonder dat ik die kans krijg. Zie je hem ooit een actie doen? Dat weet ik niet. Ik zeg net van net. Maar het moet wel bij een paard komen, want ik kom wel een plek om het op poorten te zetten.